Dion Kool, een nieuwe naam bij Oisel. Je komt van de jeugd. Wat voor speler ben je eigenlijk? Voor de mensen die jou nog niet kennen. Ik ben een aanvallende rechtsachter. Ik speel al 10 jaar ondertussen bij Oisel. Momenteel ben ik bij de A-kern aangesloten. En de voorbereiding is goed verlopen. Trainers zijn zeer content over mij. Zondag begint de competitie. Hè. Je zegt de voorbereiding is goed verlopen. Je hebt 2 goals gemaakt, dat is rechtsbak. Dat is ook uitzonderlijk. Hè. Dat is waar. Laatste was tegen Valenciennes. Eerste minuut op een dreef. Speciaal moment natuurlijk. Maar alles is goed verlopen. Oisel heeft veel spelers laten gaan, veel spelers aangetrokken. Hoe heb jij dat beleefd? Van veel nieuwe spelers. Is de groep een hechte groep? Of? De groep is hecht, inderdaad. Er zijn een paar spelers vertrokken. Maar er zijn ook wel goede aanwinsten erbij gekomen. Zeer goede kern, vind ik, momenteel. Wat zijn de ambities voor jullie? Top 3 natuurlijk. En zo snel mogelijk naar eerste klasse gaan. Wat zijn eigenlijk jouw persoonlijke ambities? Natuurlijk, in belang van de ploeg. Probeer te winnen natuurlijk, mijn best doen en zorgen dat ik een basisspeler ben daar eerst. En ervoor zorgen dat je naar de eerste klasse gaat, of vooral. Je bent een zeer jonge speler, naar welke spelers kijk je eigenlijk op in de groep? Ik sta nu naast Van den Broek, David Van den Broek en Romain Renault. En die helpen mij echt, proberen hun ervaring met mij te delen. Geven wat hulp waar nodig en ik steek daar wel echt dingen van op. Dat is wel handig. Bjorn Ruitings is vertrokken. Wie is nu de echte leider in de kleedkamer nu dat hij weg is? Echte leider? Er zijn verschillende leiders natuurlijk. Het Renault, het Bailly natuurlijk. Die komen wel op voor de ploeg. Heb je dan één speler die echt met jou bezig is, een oudere speler? Nee, niet speciaal, maar ze kijken wel op naar mij soms. Ja, ze zorgen voor mij af en toe, maar halen ze wel een grapje uit, maar ze helpen me wel. Tot slot nog een boodschap voor de OHL-supporters. Dat ze massaal komen voor supporteren voor ons en naar elke thuiswedstrijd komen kijken. En zoveel mogelijk supporteren voor ons natuurlijk.